Vincent van den Berg, volgens mij noemen ze dat matchwinner. Ja, als je de laatste minuten de winnende maakt, dan mag je jezelf matchwinner noemen. Een redelijk verschil met felheid, denk ik, in de eerste en tweede helft. Wel overwicht, absoluut overwicht. Wat geeft dan de doorslag? Wat is het verschil wat je de tweede helft wel kan opbrengen en de eerste helft misschien niet? Nou, ik denk dat er niet heel veel verschil tussen de eerste en tweede helft zat. Ik denk dat we de eerste helft gewoon 2-3 momenten weggeven waar we niet goed genoeg verdedigen. Is dat kwaliteit of dan inzet? Dat is dan de vraag. Ik denk ook 2 ongelukkige goals die we tegenkrijgen. Maar ja, dan zie je toch wel dat je in de eerste helft toch nog een paar kansen krijgt. En als het 2-2 of 3-2 voor ons staat, is ook niet heel gek. En de tweede helft komen we gewoon heel goed de rust uit. En met 2 verse krachten erin. En daardoor maak je gewoon het verschil die tweede helft. Iedere corner was gevaarlijk, iedere bal naar voren was gevaarlijk. En ik denk zelfs over 90 minuten dat het gewoon een zwaar terechte overwinning is. En de kansen, dat is wekelijks een item. Heel veel kansen, weinig scoren. Nu maak je in de tweede helft, maken we er 3. Ja. Waar zit dat? Zit daar nog een verschil in? Kan je daar iets op aanduiden wat nu het verschil is ten opzichte van bijvoorbeeld vorige week? Nou, ik denk nog ineens heel veel verschil. Want we missen nog aardig wat kansen. Ik denk dat het ook een stukje vertrouwen is. We weten dat we al jongens hebben die een goal kunnen maken. Maar ja, die jongens moeten ook wel even het vertrouwen hebben. En ik denk nu we dat vertrouwen hebben dat we de komende weken meer goals zullen gaan maken. Ja, en als zelfs Kevin Ringeling goals gaat maken, dan moet het niet gekker worden natuurlijk. Nee, dat klopt. En is het zo dat jullie iets omzetten? Want volgens mij qua spelsysteem en formatie bleef hetzelfde. Ik had alleen het idee dat Rijnsburgse Boys wat meer achterover ging hangen na die 0-2. Waardoor jullie eigenlijk wat meer ruimte kregen tussen de linies. Waar jij ook wel gebruik van maakte. Is dat denk ik, is dat degene wat jullie heeft geholpen? Nou ja, dat is eigenlijk wat Rijnsburg altijd doet als ze voorkomen. Dat weten we ook. En dan proberen ze toch op de counter die 3-0 en die genadeslag te geven. Die mogelijkheid hadden ze ook, alleen wij pareerden dat en maken op de juiste momenten de goals in de tweede helft. En dan 83e minuut volgens mij vlucht hij bij ons in aan de goede kant. En ja, dat is echt een heerlijk gevoel. En ja, het is de eerste keer voor ons dat we van Rijnsburg winnen. Volgens mij de eerste keer zelfs in mijn carrière dat we van Rijnsburg winnen. We zijn er denk 5-6 keer heel dichtbij geweest, gelijkspel of net verloren. En nu heb ik deze ook afgevinkt, dus ik kan met een gerust hart stoppen aan het einde van het seizoen. Is het de kracht van Excelsior Maassluis op dit moment de breedte van de groep? Want er zijn een aantal afwezigen die worden probleemloos eigenlijk ingevuld, ondanks dat het best wel vaste krachten zijn. Mm-hmm. Is dat de kracht van Excelsior Maassluis op dit moment? Ja, ik denk inderdaad dat die ploeg steeds breder is geworden. Aan het begin van het seizoen denk je van, als we 13 jongens hebben die kunnen spelen, dan zit je al ruim. En dat gaat nu richting 15, 16, 17 man. Dus dat is alleen maar positief. Dat betekent dat de groep aan het groeien is. En dat is voor een trainer alleen maar makkelijker. Dankjewel en succes. Ja.